Welkom mensen bij alweer de zesde missie. Onthoud één ding goed, het is aan jezelf om te kijken hoe goed je hierin wordt. Blijf je op de bank zitten of achter je computerscherm zitten, dan zul je nooit een goede commando worden. Je zult jezelf moeten trainen. Deze week staat in het teken van geen onbelangrijke. De medical skills. Kwestie van leven en dood. Het is aan jullie om te zorgen dat je goed oplet en hier wat mee doet. Soms kom je als commando in een situatie waarbij er een gewonde valt. Of meerdere gewonden vallen. Soms is dat in een vuurgevecht. In een vuurgevecht waar de gewonde is gevallen, zullen we moeten zorgen dat de situatie als eerste onder controle komt. Care under fire noemen we dat. En de gewonde moet dan soms verplaatst worden naar een locatie waar je hem ook daadwerkelijk kunt behandelen. De commandoploeg is uitgerust met 2 Special Forces Medics. Deze commando's zijn anders dan de andere commando's in een ver stadium medisch opgeleid. En ze zijn in staat om levensreddend te handelen. Wat wij deze week willen laten zien, is welke methodes heb je nu om een gewonde uit een levensbedreigende situatie weg te halen. Dat doen we met medisch noodtransport. Instructeur Tim zal zo meteen een aantal van deze vormen laten zien. Hoe krijg je een gewonde op een veilige en snelle manier weg uit die levensbedreigende situatie? We zullen zo meteen met z'n drieën laten zien welke 3 methodes we zouden kunnen gebruiken. Wij gaan ons nu focussen op alleen de verplaatsing van de gewonde uit de levensbedreigende situatie. Tim zal Robin als gewonde straks gaan verplaatsen op een manier waarbij hij als individu iemand snel uit de situatie kan verwijderen. We zullen dat ook laten zien zometeen in een wat lastiger terrein. We beginnen zometeen op deze weg. Robin, jij bent bij deze gewond. Zoals je ziet, Tim knielt achter Robin, zorgt dat zijn romp van de grond komt. En hij gebruikt eigenlijk Robins arm als steunpunt om met 2 armen Robin met de achterwerk van de grond te krijgen, zodat hij zo min mogelijk wrijving heeft en eigenlijk Robin over een langere afstand nu kan slepen. Op het moment dat je een gewonde hebt, dan zie je eigenlijk dat je iemand die zelf al 80 kilo weegt en 30, 40 kilo aan uitrusting bij heeft, moet verplaatsen door terrein. Dit is nog eenvoudig terrein. Soms is dat een stuk moeilijker met hindernissen. En stel je voor dat je nu ook vijandcontact hebt, dat er dus geschoten wordt op je en dat de mensen om je heen, je ploeggenoten, zorg dat je veilig weg kunt komen hier door onderdrukkingsvuur te geven. Deze methode is fysiek enorm inspannend. Dan laat ik nog even buiten beschouwing het feit dat het donker kan zijn, nat kan zijn, koud kan zijn, dat je beschoten kunt worden. Onze fysieke basiseisen die zijn niet voor niks in het leven gesteld. Want het is fysiek dusdanig inspannend en dusdanig slopend dat het nodig is dat we je aan de voorkant testen, ben je hier wel toe in staat. Kun je dit? Dus niet elke situatie is hetzelfde. Soms ben je met 2 mensen die een gewonde kunnen verplaatsen. Dat gaat sneller, vaak ook efficiënter. We zullen zo laten zien, Robin als gewonde, hoe je dat met z'n tweeën zou kunnen doen. De gewonde ligt zo, dit kan dus niet in alle situaties, maar als er geen beenletsel is en we kunnen uiteindelijk Robins eigen lichaam gebruiken om hem van de grond te krijgen en over onze schouders te plaatsen, waarbij wij onszelf verankeren als 1 lichaam en zo kunnen we Robin verplaatsen. We laten het even zien. Oké, dan zetten we de voet hierbij. Pakken we hem vast. Op deze manier ligt Robin eigenlijk op onze schouders, waarbij we de armen aan elkaar als 1 lichaam vergrendeld hebben. En we kunnen zo vrij eenvoudig en voor Robin ook nog enigszins comfortabel verplaatsen. En anders dan bij de eerste methode is dit vele malen minder fysiek inspannend. De derde methode die we gaan zien is met gebruikmaking van de uitrusting. Dit soort operationele vesten hebben vaak een lus. Dat is deze lus, die zit hier aan vast, die is dusdanig bevestigd dat die makkelijk is om te slepen. Hiermee kun je makkelijk kracht zetten en uiteindelijk met 1 of met 2 mensen zorgen dat hij snel uit die benarde positie komt. Dus Tim zal het even laten zien. En zo sleept hij Robin eigenlijk weg richting de locatie waar specialistische gewonden hulp kan komen. 3 methodes. De eerste methode individueel, de tweede methode met z'n tweeën en de derde methode met gebruik van een hulpstuk wat aan de uitrusting zit. Als een commandoploeg in een situatie komt waarbij er een gewonde valt, hebben we je nu laten zien hoe deze gewonde middels medisch noodtransport naar een locatie gebracht kan worden waar die behandeld kan worden. Ook in jouw leven kunnen dit soort situaties zich voordoen. Denk bijvoorbeeld aan een brand in een huis of een huis met instortingsgevaar of een verkeersongeval. Weet nu dat je methodes hebt geleerd om iemand snel uit die locatie weg te krijgen om vervolgens de medische handelingen toe te laten passen door experts. Volgende week zal Dai jullie meenemen op de volgende missie. Deze staat in het teken van Tactical Breathing. Een ademhalingsmethode om jezelf in stressvolle situaties rustig te houden. En tot die tijd weet je het. Laat je niet pakken.